Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er voorlopig geen energie uit afval zal worden opgewekt. Het is misschien een teleurstelling voor veel mensen, maar het idee om een energiecentrale te bouwen om afval te verbranden in Malpaís of ergens anders op Curaçao blijft voorlopig een illusie. Studies tonen aan dat een energiecentrale op de stortplaats om elektriciteit op te wekken niet haalbaar is. Als men kijkt naar wat het zou kosten om een dergelijke centrale te laten draaien en aan de andere kant wat het Aqualectra kost om te opereren, vooral gezien het huidige tariefniveau, dan blijkt zo'n centrale niet rendabel te zijn. Dat is de conclusie van de heer John Amarica van Celicor. Dat heeft hij getrokken na het analyseren van de resultaten van studies die een tijd geleden zijn uitgevoerd. Hij zei dat gisteren in het begin van een bewustwordingscampagne, onder meer van Celicor, waarbij hij aangeeft dat het belangrijker is dat de bevolking zich meer richt op recyclen van afval. Want op dit moment wordt al het afval bij elkaar gestort, waardoor het moeilijk is om recyclebaar materiaal eruit te halen. Nog maar 45 hectare ruimte voor Malpaís. Dat bericht ligt eigenlijk in het verlengde van wat Celicor eerder liet weten. John Amarica van het vuilverwerkingsbedrijf benadrukt het belang van recycling. Op dit moment wordt er heel veel afval gezamenlijk verzameld en is het moeilijk het recyclebare materiaal eruit te halen. Dat zou moeten veranderen, want Malpaís heeft nog maar 45 hectare ruimte om verder te groeien, om verder afval te dumpen. Dat lijkt veel, maar als we op deze manier doorgaan, zitten we over 15 jaar aan de grenzen van de vuilstortplaats, aldus Celicor. TUI-passagiers 2 dagen gestrand op Curaçao. Ruim 300 passagiers op Curaçao zijn onverwacht 2 dagen gestrand nadat hun terugvlucht naar Amsterdam niet door kon gaan. De oorzaak is een technisch mankement en dat betekende dat de passagiers dus niet naar Amsterdam konden gaan. Gestrande passagiers zouden vertrekken, maar ook dat moest worden aangepast. En daarom duurt het nu al 2 dagen voordat zij terug naar Amsterdam kunnen gaan. De luchtvaartmaatschappij heeft een vervangend toestel ingehuurd dat vanochtend uit Amsterdam vertrekt met reizigers die oorspronkelijk dinsdag naar Curaçao zouden vliegen. Aqualectra en Wärtsilä ondertekenen akkoord. Recentelijk heeft Aqualectra een akkoord getekend met Wärtsilä. En dat is een grote stap in de richting van een stabiele, innovatieve, schone en veerkrachtige energietoekomst voor Curaçao, zo laat Aqualectra weten. Met deze stap geeft Aqualectra een extra impuls aan de manier waarop we op Curaçao energie opwekken, opslaan en distribueren. En met deze overeenkomst zal de combinatie ondersteunen in haar plannen om slimmer en stabieler netwerk te creëren. Alleen maar mooie woorden voor een beter beheer van onze energie, van daardoor minder uitval van elektriciteit op het eiland. En Aqualectra heeft er lang aan gewerkt, maar is nu blij dat dit daadwerkelijk is ondertekend. 21 parlementariërs goedgekeurd. Dat gebeurde gisteren in het parlement tijdens een vergadering in de ochtend. Alle 21 nieuwe leden van het parlement zijn goedgekeurd. Dan wordt er onder meer gekeken of ze staan ingeschreven, of ze een huis hebben. Landloperij is verboden in de zin dat er mensen zonder adres niet parlementariër kunnen worden. Maar alle aangeleverde mensen voldeden aan alle voorwaarden. Moet wel worden gezegd dat er verschillende mensen op de lijst, zoals Pik Pisas, minister Sylvania, Cooper, Van Heijdorn, Hato, weliswaar nu in het parlement kunnen gaan zitten vanaf 11 mei. Maar zodra de nieuwe regering klaar is, worden zij natuurlijk minister en komen er andere mensen in het parlement. En zal er naar die mensen, naar hun geloofsbrieven worden gekeken. In ieder geval is duidelijk dat Charity America Francisca niet terugkeert als statenvoorzitter. Daarvoor komt Virginio Braunbil in de plaats met Ramon Jung als vicevoorzitter. Advent Hospitaal verwelkomt CBV. Het Antillian Adventist Hospital sluit zich aan bij vakbond CBV naar verzoeken van werknemers om verbetering van financiële situatie.
Het Adventhospitaal bevestigt dat het vrijwillig de Centrale Bond van Verpleegkundigen heeft erkend. En op die manier kunnen medewerkers van het hospitaal zich daar nu bij aansluiten. Volgens het hospitaal zal deze stap bijdragen aan het realiseren van een betere samenwerking. Meer vertrouwen van de werknemers en ook op die manier het hospitaal naar een hoger niveau zal brengen. Bezoek van de USS Minneapolis St. Paul. Die kwam op Curaçao aan en gisteren was extra hartelijk uitgenodigd om een rondleiding te krijgen. Daarvan ziet u nu enkele beelden. En tijdens deze rondleiding werd het belang van de relatie tussen de Verenigde Staten en het Nederlands-Caribisch gebied toegelicht. De Amerikaanse en Nederlandse mariniers werken wereldwijd regelmatig samen. En het indrukwekkende marineschip Minneapolis St. Paul liet zien dat er nog steeds goed contact is tussen Nederland en Amerika wat dat betreft. En dat er nog steeds meer samenwerkingsmogelijkheden mogelijk zijn. Curaçao is een strategische locatie en speelt een belangrijke rol in operaties tegen drugshandel, het positioneren van schepen en natuurlijk het bieden van vrijheid aan bemanningsleden die hier ook even hebben genoten van hun vrije tijd. Wij gaan even over naar een break en zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met sportnieuws. Inter Willemstad onder 11, dus de U11, heeft een prijs gewonnen in Amerika. De U11-categorie van Inter Willemstad reisde onlangs naar Orlando in Florida. Daar namen ze deel aan de Easter Intercontinental Cup 2025. In een competitie met diverse teams uit de regio werden ze uitgeroepen tot Silver Champions. En dat is een mooie overwinning voor het Curaçaose team. Deden ploegen mee uit de hele regio. Moet je ook onder meer denken aan Brazilië. En de Curaçaose voetballers hebben het heel goed gedaan. Dan blijven we in Amerika, maar het gaat ook over nieuws met een relatie met Aruba. Want er is een expositie over Natalee Holloway opgericht in de Alcatraz East Crime Museum in de Amerikaanse staat Tennessee. Is een nieuwe tijdelijke tentoonstelling geopend ter nagedachtenis aan Natalee Holloway. Die is getiteld International Journey to Justice Catching Natalee Holloway's Killer. Het is 20 jaar geleden dat de Amerikaanse scholieren tijdens een schoolreis naar Aruba in mei 2005 is overleden. Daarvoor wordt Joran van der Sloot als grote verdachte gezien. Hij zit momenteel vast in Peru voor de moord op een andere jonge vrouw in 2010. En de tentoonstelling biedt een beeld van wat er gebeurd is, of wat er gebeurd kan zijn, maar vooral ook over de juridische strijd die de familie heeft gevoerd om te zorgen dat de dader van de moord op Natalee Holloway achter tralies komt. De tentoonstelling loopt tot oktober 2025 en het museum heeft nauw samengewerkt met Beth Holloway, de moeder van Natalee.
En dan weer terug naar Curaçao. Vrijdag begint de City Nature Challenge 2025. Dat is een van de werelds grootste citizens science evenement. Ik moet het goed uitspreken. Dus burgers die mee willen bijdragen aan de wetenschap, die kunnen op Curaçao van vrijdag 25 april tot maandag 28 april meedoen. Je moet een gratis app downloaden, de iNaturalist. En daarna kun je allerlei biodiversiteit op Curaçao fotograferen en uploaden. Het gaat van bomen en leguanen tot mangroves en koraal. Alles telt zolang het wild is. Dat wordt allemaal bij elkaar opgeload en op die manier krijg je een mooi divers beeld van de natuur op Curaçao. Tussen 28 april en 30 april helpen lokale experts en een wereldwijde gemeenschap mee om de vastgelegde soorten te identificeren en de resultaten worden bekendgemaakt op 5 mei. Voor meer informatie ga naar inaturalist.org of kijk op de Facebookpagina van de City Nature Challenge 2025. Leuk initiatief. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want er is een hele bizarre situatie aan de gang met gevangenen die vanuit Amerika naar El Salvador zijn geplaatst. De president van El Salvador heeft aangeboden de Venezolanen terug te sturen naar Venezuela in ruil voor politieke gevangenen die vastzitten in Venezuela. Maar familieleden van Venezolanen die zijn gedeporteerd naar El Salvador wijzen dat voorstel tot gevangenenruil af. Eerder benoemde de Venezolaanse president Nicolás Maduro het voorstel al als illegaal en misbruik. Nu hebben familieleden van migranten die vanuit de Verenigde Staten gedeporteerd zijn en nu vastzitten in een megagevangenis in El Salvador het voorstel verworpen. Want ze zeggen, onze kinderen hebben niks verkeerd gedaan. Ze zijn onterecht zitten ze vast, dus er moet ook geen deportatie komen. Ze moeten gewoon vrijgelaten worden. Er vallen harde woorden. Familieleden vinden dat Bukele, de president van El Salvador, met zijn voorstel het ontvoeren van Venezolanen door Amerika bevestigt. En ook dat er mensenhandel wordt gepleegd met onze kinderen. Het Openbaar Ministerie van Venezuela heeft inmiddels de onvoorwaardelijke vrijlating van de gedeporteerde migranten geëist en gaat niet in op een voorstel tot ruil van gevangenen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten houden. Dat blijven we ook doen en morgen hoop ik u weer te zien. Het allerbeste, tot ziens, dag.